Tomaten, pepers, peterselie, oregano. Allemaal groenten en kruiden die je in de winkel kunt kopen. Maar met een beetje creativiteit kun je van je achtertuin, hoe klein ook, je eigen moestuinparadijs maken. Iedereen houdt van kleur in de tuin. Maar waar je ook heel veel plezier uit haalt, is je eigen moestuin. Als je weinig ruimte hebt, kun je ook van je eigen moestuin genieten. Je kunt denken aan potten, maar of zoals hier deze bakken. Als je een beetje op internet speurt, kun je deze bakken al voor een paar euro's vinden. In deze bak heb ik gekozen voor een strakke indeling. Dus echt een rij per soort. Aan deze kant heb ik de aardbeien vooraan gezet, dat als die gaan groeien, dat die er mooi overheen gaan hangen. Hier staat de keukenlaurier. Let wel bij deze op dat hij niet helemaal winterhard is. Dus als het gaat vriezen dadelijk weer in de winter, moet je er een beetje voorzichtig mee zijn. Hier staan kruiden zoals peterselies en dille. Hier hebben we een peper, heerlijk voor te gebruiken met koken. Een aubergine, dadelijk lekker op de barbecue. En tomaten. En dit zijn hele bijzondere soorten. Deze zijn zo gekweekt dat ze wat compacter blijven en meer vrucht dragen. Dus ideaal voor op je balkon of zoals hier in een bak. Je kunt er ook voor kiezen om zo'n bak wat speelser op te maken. Ik heb hier gekozen voor een klimrek om meteen als steun te dienen voor de peper en voor de aubergine. Aan deze kant heb ik gekozen voor de balkonsoorten. Die zijn helaas maar eenjarig. Maar aan deze kant heb ik allemaal soorten staan die volgend jaar ook weer opkomen. Waardoor dit elk jaar voller en voller wordt. Is zo'n bak nou te groot voor jou? Dan kun je ook met behulp van een paar potten een heel assortiment aan kruiden en groenten neerzetten. Deze potten zijn natuurlijk weer eerst gevuld met kleikorrels of met scherven voor de goede afwatering en daarna een goede laag potgrond. In deze pot heb ik rozemarijn, tijm, oregano, keukenlaurier, lavendel en heerlijke citroenmelissen. Met dit assortimentje heb je meteen veel lekkere verse kruiden om te gebruiken in de keuken. Na de kruiden komen de groentes. In deze komt de aubergine, de pittige peper en de tomaat. Ondanks dat deze gekweekt zijn om kleiner te blijven, zullen ze toch wel iets groeien. Daarom kun je het beste toch nog stokjes erbij zetten om ze daar extra te ondersteunen. Met een paar potten kun je dus al een heel groot aanbod aan kruiden en groenten neerzetten. Het enige wat het nu nog nodig heeft is water, af en toe een beetje voeding en natuurlijk heel veel liefde. En wat smaakt er dadelijk dan lekkerder dan de eigen kruiden en groenten op je bordje uit je eigen moestuin?